Goed uitzien en een prottig omrieden. Er zit niet het oors op voor mensen die op een lemmer wijzen matten. Terug kabels onder de groen heeft de hoornemer flinke vertraging oproem. Nevens de ondernemersvereniging van de Lemmer is het 4 voor 12, omdat het toeristische seizoen haast weer voor de doorstiert. Ja, natuurlijk maar de peerske, dan komen de eerste toeristen, of de eerste massa-toeristen. Ja, en voorheen heen wel files. Ja, en dat nou alles hier op me leidt, dan wordt het net beter. Dan kunnen we ongeveer voorspellen dat het een beetje een chaos wordt. De inwoners wordt het hutste troffen door alle vertraging. Ze hebben volle langer werk om in en uit de week te komen. Voor Harden in de maat vol. Ja, het geduld van de Lemse is echt wel op. Ja, die denk ik van nou. En ze vinden het zonde van al dat geld. Er werd toen sprake van een aquaduct en daar had iedereen het nou, hoe zien ze dat nou maar die. Dan dat hier waarschijnlijk liep het jaar geweest en dan werd echt het probleem oplost. En nu moeten we het allemaal weer ouwatje. Dus het geduld van de Lemse is wel op, ja, qua brekkerij hier in de Lemmer. De provincie vindt het spietig dat het zo gaat, maar ze kennen net vol ontwaan, zeiden ze, want er is sprake van oermacht. De bewoners waren intussen net een soort rekken meer met de planning. Het eind van het jaar zou het klaar wezen. Nou ja, en ik heb al gehad dat zo eind maart dan moet lukken. Nou ben ik niet wel watje maar ouw. Ik denk dat wij de bevolking denken van nou we shut wel. We geloven er net meer in voor de afspraken die maken worden. Dus we shut wel.